Zo wandelde Johann Sebastian Bach in de winter van 1705 slechts 400 kilometer te voet naar Lübeck om Buxtehude te zien dirigeren en om hem te horen orgel spelen. Waar of niet waar, Tom? Niet waar. Nee, het is een van de mooie sages die steeds maar weer verteld worden over Bach. Bach had een baan. Ja, Was had goed er geen betaald. tijd voor. Nou, had hij helemaal geen, maar overal geen zin in. Nee. En 400 kilometer, hij moest ook op tijd terug zijn voor kerstmis. Dat hij dat niet deed, is zijn fout. Bach had het daar zo gezellig, daar in Lübeck. En is waarschijnlijk naar Hamburg, naar de opera gegaan. En heeft allerlei mensen ontmoet. En, wat ook niet klopt, hij ging er niet heen om Buxtehude te zien. Natuurlijk, hij ging wel heen om Buxtehude mee te maken. Hij had over Buxtehude gehoord. Maar hij ging te snabbelen. Hij had een baantje daar in de avondmuziek, speelde mee, werd daarvoor betaald. En was zo onder de indruk van de persoonlijkheid Buxtehude en van zijn muziek. En van alle mensen die hij daar tegenkwam, dat hij daar niet 4 weken is gebleven zoals hij mocht. Maar 4 keer 4 weken. En dus met kerstmis daar niet was. En hij had wel degelijk de diligence nodig om op tijd, toch nog enigszins op tijd weer terug te zijn. Hoe komen dit soort praatje in de wereld? Ja, er zijn altijd zoveel. Het zijn ook echt hele leuke verhalen. Ja, net daarom. En ik weet dat in mijn hoedanigheid van president van de Buxtehude Gesellschaft in Duitsland, dat ze een bepaald moment daar bedachten van dat het toch wel heel erg leuk zou zijn dat wij voor een vergadering met z'n allen Buxtehude binnen zouden lopen. Niemand zag dan dat we die 400 kilometer hadden gelopen. En nou ja, ik heb ook braaf meegelopen. Je hebt een grote prijs gewonnen, hè? In Lübeck. Ja, ik heb de prijs van de stad Lübeck gekregen. En dat noemen ze de Buxtehudeprijs. Die is voor het laatst uitgereikt in 2007. En de orgelbouwer Jürgen Arendt. En het was interessant dat de Nederlandse klavecinist, nu net overleden Gustav Leonhard, daar de laudatio gesproken werd. Heel bijzonder, heel emotioneel, heel lief, heel geestig. En ik ben degene die dus nu hierna de volgende is die de prijs krijgt. Het meestal 1 keer in de 5, 6 jaar wordt die uitgereikt. We gaan het zo even over Gustav Leonhard nog hebben. Je bent met deze serie nog steeds bezig? Ja, we gaan die... Helpt die prijs je? Die prijs heeft heel erg geholpen, want we hebben een sponsorbedrag gekregen van een stichting in Lübeck, een lokale stichting, een rijke stichting, die ons voor de opnames, om het tot een goed eind te kunnen brengen, €100.000 heeft gegeven. Dat is een enorm bedrag in deze tijd. En we zijn daar de Posseer Stichting ongelooflijk dankbaar voor. Het betekent ook dat we dit jaar de laatste opnames zullen doen. Dus we hebben in juni opnames. Echt de dag hierna beginnen we ermee. We hebben opnames in oktober en november. En dan hopen we dat het hele project klaar is. En wat hebben we dan? Dan hebben we geloof ik 31 of 32 cd's. Met dus, hoeveel werken? Ja, dat Om en nabij. Dit moet je voorbereiden. Nou, laten we zeggen, zo iets minder dan 200. Heb je iets extra's geleerd doordat je al deze werken hebt uitgevoerd? Is een keer integraal? Ja, maar het is eigenlijk al begonnen met Bach. Toen wij de opname deden van alle cantates en ook van de orgelwerken. Je krijgt daarmee Buxtehude iedere keer weer in het vizier. Want Bach, de jonge Bach, 20 jaar oud, die dus dan niet lopend, maar wel naar Buxtehude is gegaan, heeft in zich gezogen wat hij daar allemaal hoorde. Die vrijheid van stijl die Buxtehude had, de Italiaanse invloed die hij had, de Stilus Fantasticus, zoals ze dat noemen. Waar je niet weet, zit iemand te improviseren of zit iemand een stuk te spelen waar je zelf ook echt morgen gaat studeren. Hij heeft ook de mogelijkheden om met meer koren te musiceren, meer korenopstellingen te maken. Wat Buxtehude deed in Lübeck en in Marienkerkje, heeft hij direct gebruik van gemaakt. We zien dat in cantates. Nee, Bach was een goede leerling, een korte leerling, want hij is er dan maar heel kort geweest. Heeft heel veel, ook in zijn taal, muzikale taal opgenomen. Als we denken aan de Actus Tragicus, de D groot toccata voor orgel. Dat zijn stukken die zonder Buxtehude ondenkbaar zijn. Behoort tot de grote meesterwerken van Johann Sebastian Bach. Dus daar heb ik wat geleerd voor Buxtehude. En bezig zijn met Buxtehude zie je dat je creatiever moet zijn bij Bach. Bij Bach heel veel staat er en je moet interpreteren en je kunt dat slecht doen en mooi doen. Maar bij Buxtehude, als je niet heel creatief bent en heel vrij en durf hebt om iets verkeerds te doen, dan gaat de muziek op elkaar lijken. En het grandioze van de muziek van Buxtehude is, vind ik nog steeds, dat als je daarmee begint, dat improvisatorische deel, dus dat alsof iemand zit te spelen zonder dat hij muziek voor zijn neus heeft, dat geldt niet alleen voor de klaviermuziek, maar dat geldt ook voor de zangmuziek. Wij waren 2 jaar geleden bij jou thuis, Ja. in jouw prachtige huis met Paas. Het is daarom best wel vreemd om jou in deze omgeving te zien. Je bent wel iemand die heel erg tussen die prachtige leren boeken en klaversymbals thuis hoort.
Ja, dat is ook waar. Ik hou van oude dingen. Ja. Ik verzamel oude dingen. Ik geniet ervan. En als ik kan en we kunnen in rust 's avonds dineren, dan gaat het alleen met kaarslicht. Ouderwets, maar heel gezellig. Ik begin ook, het is een beetje misschien een bruggetje, maar naar Gustav Leonhard, die ook die woonde zeg maar in een echt oud huis, hè? Ja. Jouw leraar. Ja. En Nog was daar veel ook mooier. aan verknocht, hè? Ja. En een nog veel mooier huis, Bartolottihuis in Amsterdam. Ja. Een prachtig huis, begin van de 17e eeuw. Wat hij geweldig mooi had ingericht. Iedere keer weer kon hij trots vertellen dat hij daar weer stoelen had gevonden. Dat hij daar weer een schilderij had gevonden. Dat hij daar weer zilver had gevonden. Hij genoot daarvan en hij genoot er ook van dat huis ze nu dan echt nog weer speciaal in te richten voor goede vrienden. Om te laten zien wat hij weer verzameld had de laatste tijd. Hij was jouw leraar. Hij is in januari overleden. Ja. Zullen we een heel klein stukje kijken van Gustav Leonhard, spelend? Ja. Wat is er heen gegaan? De grootmeester van het klavecimbal. Ja? Ja, Gustav Leonhard was degene die het klavecimbal tot een normaal instrument heeft gemaakt. Voor hem waren het heel vaak mensen die allerlei ideeën hadden, maar niet goed konden spelen. Of verschrikkelijk speelden. Hij heeft het instrument versatile gemaakt. Hij heeft daarop gespeeld met zijn eigen timing, met zijn eigen muzikaliteit. Maar een grootmeester die altijd weer adembenemend was om aan te horen en ook aan te zien. Het was altijd heel bijzonder om hem te zien in de laatste jaren met zijn halve handschoentjes, met zijn bril op. Als je hem dan nog kent uit de tijd dat je les had, ook al bij hem thuis in zijn mooie Bartolottihuis. En de jonge muzikus, de muzikus die veel jonger was dan ik nu ben, dan zie je dat ons allemaal dit staat te wachten. En ik vond het moment, ik wist dat hij heel ziek was en had ook wel contact met hem gehad nog de laatste tijd. Maar dat het zo snel zou gaan, had ik eigenlijk niet verwacht, moet ik zeggen. En velen met mij was toch de verrassing dat het nu al het geval was. En, Hadden jullie een goede band in de tijd dat je studeerde bij hem? Of? De band met Leonhard is eigenlijk steeds beter geworden. In het begin was ik voor hem een enfant terrible. Ik was iemand waarvan hij het gevoel had dat ik het altijd expres anders deed, terwijl dat helemaal niet het geval was. Alleen, ja, ik was en ik ben een ander mens dan hij. Dus dat betekent ook dat je anders speelt. En in het begin heeft hij dat toch uitgelegd als bewust anders willen doen. En langzaam zeker kreeg hij door dat het helemaal niet het geval was. En we hadden eerst dan heel veel contact over kunst. Dus niet eens over muziek maar over andere dingen. Verzamelen, over mooie dingen zien. Als hij ergens voor een concert was, dan ging hij altijd nog even 100 kilometer omrijden. Nog even daar ergens een prachtig vleugelaltaar te zien. Of een mooi museum te zien. Of een mooi huis te zien. En ja, dat was natuurlijk iets wat we gemeenschappelijk hadden. En ik herinner me het moment dat ik de 3M-prijs kreeg. Ik weet al niet eens meer wanneer dat was, maar in de 90e jaren. Dat was het moment waarop hij mij een kaartje schreef. En halverwege het schrijven van het kaartje gaf zijn pen het op. En hij heeft een andere pen gepakt en is door gaan schrijven. Alsof hij dacht, als ik het nu niet stuur, gebeurt het nooit. En vanaf dat moment hebben we hele bijzondere gesprekken gehad. Was het heel fijn om trots te kunnen zijn dat je ook een goed contact met je leraar hebt. Ja. Waar bevond de klavecimbal zich in die tijd dat hij het weer op de kaart zette? Waar was het verdwenen? Of? Hij zei altijd, het waren allemaal onduidelijke dames die op die klavecimbal speelden. Zoals Wanda Landowska bedoel je dan? Ja, en Landowska was dan nog de meest kleurrijke, de meest bijzondere, ook de meest talentvolle. Maar er waren heel veel van die dames die vooral dachten, als de tonen maar goed zijn, dan is het allemaal in orde. En het klavecimbal werd daardoor een instrument waar je veel over kon praten. Maar als je naar daar luistert en zei, nou, geef mij maar een pianist die het speelt. Want de langzaam deel uit een Italiaans concert gespeeld door een pianist die met de emotie en prachtig dat speelt. Dat was veel interessanter, totdat Leonhard speelde. En toen was ineens het langzame deel wel mooi. En ook het gebruik van totaal andere klavecimbals. Je ziet dit klavecimbal, een gekopieerd klavecimbal naar Rukers, een Vlaams voorbeeld. Leonhard was de eerste belangrijke klavecinist die eigenlijk inzag dat je terug moest gaan naar het historische klavecimbal. En ja, die historische klavecimbals kon je niet onder de lampen van een televisieprogramma zetten of daar honderden kilometers mee gaan reizen. Dus hij zocht naar bouwers die instrumenten konden kopiëren. En vond in Skowronek in Bremen zijn rechterhand, een man die prachtige instrumenten heeft gebouwd
juist voor Leonard, zoals bij mij, dat Willem Kroesberger is geweest, die vele klavecimbals voor mij gemaakt heeft. Je zoekt als bouwer naar de speler die jouw instrument het best kan laten klinken. En je zoekt als speler naar degene die het mooiste instrument maakt wat bij jou past. Voor mij is dat een dynamisch klavecimbal. En dat zijn de Kroesbergers. Zullen we even naar vanavond gaan? Dan speel je. In de Waalse kerk, ook een kerk waar Gustav Leonard 20 jaar organist is geweest. Ja, Hè? en ook verantwoordelijk is geweest voor een baanbrekende restauratie van dat orgel. Want dat orgel zou niet zo geweest zijn als hij daar niet organist was. Ja, en voor mij een kerk die ik heel goed ken. Want we hebben alle Bach-kantates opgenomen. We nemen Buxtehude daarop. Ik heb veel op het orgel gespeeld, ook opgenomen daar. Dus een kerk die mij heel lief is, die ik prachtig vind, ook qua atmosfeer. En vanavond is het Bach met Dorothea Miels, die 2 kantates zingt. Vertel eens iets over haar. We hebben een paar keer met elkaar samengewerkt. En het zoeken is in de barokmuziek altijd maar weer naar sopranen. Ja? Ja, het is heel moeilijk om een sopraan te vinden die aan de ene kant niet te veel wiebelt, niet te veel vibrato heeft. Moet je het wiebelen? Ja, noem ik wiebelen. Ja. Een sopraan die heel makkelijk quadraturen kan zingen. Want Bach is om de dode dood niet makkelijk. Dat zuiver kan doen. En die daarnaast je hart raakt. Want je hebt een sopraan nodig die technisch en emotioneel wat vertelt. En in Dorothea vind ik dat. Ik vind dat werkelijk adembenemend mooi. En soms ben je het naïeve muzikaal af. Maar zo dat het me hard raakt. Voordat je weer gaat spelen. Je gaat iets spelen van Bruna. Ja. Nooit van gehoord, dus kun je snel kort iets erover vertellen. Ja, dat is heel makkelijk, want we weten niet veel over hem. Nou, kijk. Zelfs jij niet. Nee, zijn orgel bestaat nog, vlak in Spanje. Aha. Hij was organist in een kleine kerk, heeft geweldig fraaie orgelmuziek geschreven. Muziek die, zoals in die tijd past, op orgel of klavecimbal gespeeld kan worden. En vele cento's, cento fantasia zou je moeten zeggen. In dit geval eigenlijk een cento voor de Maagd Maria. En een stuk wat iets van de folia weg heeft. Als je de folia van Corelli kent, dan hoor je daar iets van terug. Rijk, hè? Rijk Ja, geornamenteerd heel rijk. is het. En een stuk wat heel open is, wat heel gemakkelijk toegankelijk is. Wat steeds meer variatie over hetzelfde thema geeft. De linkerhand doet bijna niks. En de rechterhand moet de hele tijd hard werken. Maar een prachtig stuk vind ik. En het is leuk, in een programma zoals dit ook, is niet alleen met de stukken te spelen die iedereen al kent. Maar het is iets wat mensen niet zo vaak horen. Dus toen dacht ik, nou, wellicht. Kom graag nog een keer terug met dit nieuws. Dankjewel. Dankjewel. Dankjewel.